Wegvallen van dagbestedingen door corona hakt erin. Het is dinsdag 17 november. Dit is Zeeland Nu. Moeilijke keuzes voor gehandicapte organisaties. Dodental loopt op met 7 Zeeuwen. En PvdA stelt voor 1 jaar tolvrij. Dag dames en heren. Het sluiten van dagbestedingen voor mensen met een handicap door corona heeft een enorme impact en moet zoveel mogelijk voorkomen worden. Dat zeggen gehandicapte organisaties in Zeeland na een terugblik op de eerste golf dit voorjaar. Nu, tijdens de tweede golf, proberen ze zoveel mogelijk door te laten gaan. Sluiten gebeurt alleen als het echt niet anders kan. Gewoon een leuk werk om ze te slopen. Ja, lekker met mijn handen bezig zijn. Dit is Ferry. Hij is aan het werk op de stadsboerderij van het Gors in Goes. Hij komt hier ontzettend graag. Heel leuk. Ik had hier reuze naar mijn zin. Ook collega Stefan werkt er graag. Tijdens de eerste golf was alle dagbesteding dicht. Thuis zitten vonden de mannen helemaal niets. Niet leuk. Wat was er niet leuk aan? Om mijn kamer te zitten. Een hele week. Ik vind het soms dat saai. Maar ik kan niet zo hek klimmen nog. Nee joh. Het is tijdens de tweede golf anders dan tijdens de eerste. Open blijven waar het kan, dicht als het echt moet, is nu het devies. Uit allerlei onderzoeken blijkt dat mensen die zinvolle daginvulling hebben, dat die minder zorgbehoefte hebben. Dus dat die gewoon lekkerder in hun vel zitten, minder probleemgedrag vertonen. 'S Avonds ook gewoon moe thuiskomen. En verveling is natuurlijk een van de ergste dingen die er is, ook voor mensen met een beperking. Toch is het elke keer weer de balans zoeken. De boel niet weer op slot, maar veel zieken is ook verre van wenselijk. Dus gezondheid is een hele belangrijke, maar welzijn is ook een hele belangrijke. Dus hoe kunnen we de maatregelen nou zo organiseren dat toch cliënten bezoek kunnen blijven ontvangen, kunnen blijven logeren bij vaste mensen. En ten alle tijde proberen die dagbesteding zo ver mogelijk open te houden. Ja, verslaggever Marieke Kerklaan, jij hebt deze reportage gemaakt. En dit was dus bij het Gors. Maar hoe is het dan bij andere gehandicapte organisaties? Nou, die staan er eigenlijk allemaal hetzelfde in. Open blijven als het kan en dicht als het echt niet anders kan. Dat geldt natuurlijk niet alleen voor de gehandicapte organisaties. Ook de verpleeghuizen en de ziekenhuizen staan er zo in. Ja, dat was eigenlijk tijdens de eerste golf wel anders, hè? Want toen ging echt alles gewoon dicht. Ja, klopt. Nu wordt eigenlijk steeds meer die balans gezocht. Je hebt natuurlijk het fysieke gedeelte ervan. Je wil natuurlijk niet dat mensen onnodig corona krijgen. Ja. Maar ook niet vereenzamen natuurlijk. Ja, dat is natuurlijk inderdaad het mentale gedeelte. Je wil dus niet dat mensen thuis komen te zitten, die dagbesteding niet meer kunnen doen. Dat doet mentaal iets met mensen. Maar aan de andere kant heb je natuurlijk ook te maken met coronabesmettingen en het oplopen. Zeker op groepen, bijvoorbeeld op woongroepen. Dus het is elke keer die balans zoeken, maar dat er nu dus meer aandacht is voor het mentale gedeelte. Het belang van bijvoorbeeld dagbestedingen, dat is wel duidelijk. Marieke Kerklaan, dankjewel. Zeven mensen in Zeeland zijn het afgelopen etmaal geregistreerd als overleden aan het coronavirus. Het gaat om 3 inwoners van Middelburg, 1 van Goes, 1 van Vlissingen, 1 van Schouwen-Duiveland en 1 van Hulst. Dat blijkt uit de coronalocator die zich op zijn beurt baseert op het dashboard van de Rijksoverheid. Naast de 7 overlijdens zijn er ook 7 nieuwe patiënten in het ziekenhuis opgenomen. Het aantal nieuwe besmettingen maakt een duik omlaag. In het afgelopen etmaal waren er in Zeeland 63 nieuwe gevallen. En dat is bijna de helft minder dan de 106 van de dag ervoor. Het televisieprogramma Opsporing Verzocht besteedt vanavond aandacht aan corruptie in de Zeeuwse havens. En dat heeft te maken met operatie Portunus over grootschalige cocaïnehandel via de havens. Volgens de politie zijn er nog steeds mensen die betrokken zijn bij de handel. En de justitie vraagt daarom Zeeuwen om tips. Omdat het natuurlijk onze haven is hier in Zeeland, denken wij dat er nog zeker wel mensen zijn die er meer van weten. Of over mensen die er nog bij betrokken zijn. Maar vooral ook wat er gebeurd is met het geld dat ermee is verdiend. Denken zij dat er dure auto's mee gekocht zijn of andere dingen die normaal gesproken niet gekocht kunnen worden, dan horen we dat natuurlijk graag. De gemeente Tholen wil niet dat de snelheid op de Philipsdam omlaag gaat van 100 naar 80 kilometer.
Omdat er op de weg herhaaldelijk ernstige verkeersongevallen waren en vanwege groot onderhoud wil de provincie de snelheid wel terugbrengen van 100 naar 80 op deze weg tussen de Grevelingendam en Sint-Philipsland. Maar volgens de gemeente wordt het dan een te langzame weg voor de schoolbussen en automobilisten die vanaf Tolen richting Goeree en Schouwen-Duiveland rijden. Vandaag is het Wereldprematurendag, een dag om stil te staan bij baby's die al met 37 weken of soms al zelfs met 24 weken geboren worden. Te vroeg dus. En dat kan levenslange gevolgen hebben. Wat ik ervaar is dat ik bijvoorbeeld moeite heb met overzicht houden, oorzaak en gevolg te zien, logisch na te denken. Maar ik heb ook een kleinere longinhoud en ik ben sneller moe en ik heb een gehoorprobleem. Als een volwassen prematuur of een opgroeiend couveuse kind ouder wordt, dan wordt er al snel gedacht, ah joh, dat is toch al 20 jaar geleden, of nou ja, hoe lang het dan ook is, daar ben je toch wel overheen gegroeid, over die gevolgen. En dat is gewoon niet het geval. En de Wereldprematurendag maakt het mogelijk om daar nu over te praten. In de Oosterschelde bij Stavenisse is een zeepaardje gezien dat zich heeft vastgeklampt aan een deel van een visserslijn. Duiker Rob Dekker uit Noordwijk spotte het dier op 12 meter diepte en maakte er dus een filmpje van. Dat werd opgepikt door de website duikersgids.nl. Dekker kreeg veel reacties op zijn video. Verschillende mensen doet het denken aan een wereldberoemde foto van een zeepaardje met een wattenstaafje in de buurt van Borneo. En die foto ging in 2017 de hele wereld over. Oud-motocrosser Juri van Lier uit Capelle kan weer voorzichtig lopen. En dat doet hij met behulp van een zelfontwikkelde brace. Naar eigen zeggen is hij de eerste persoon in Nederland met een dwarslesie die op deze manier toch stappen zet. Dit is de brace die Juri van Lieren helpt met lopen. 6 jaar geleden viel Van Lieren van zijn motor waarbij hij een dwarslesie opliep. Sindsdien zit hij in een rolstoel, maar nu maakt hij voorzichtig stapjes. Ik had het toevallig van de week erover dat het wel heel fijn is om nu gewoon te staan, rustig, met mijn handen in mijn zak in principe. En om op die manier eens weer eens te praten, want dat is gewoon heel erg lang geleden voor mij. Van Lieren is bezig een bestaande brace zodanig aan te passen, zodat hij gebruiksvriendelijker wordt. Die brace was er al 30 jaar, oude onderdelen, oude dingen. Dus we hebben het een beetje in een nieuw jasje gestopt. We hebben eigenlijk het bosgedeelte wat aangepast, zodat hij me wat meer stevigheid biedt. En we hebben hem tweedelig gemaakt, waardoor ik hem wat makkelijker aan kan krijgen. Dus dat zijn eigenlijk de grote voordelen ervan, waardoor hij wat makkelijker in gebruik wordt. Maar het proces is nog niet klaar. De brace moet lichter en comfortabeler worden. Het is een dure bezigheid, maar op hulp van de zorgverzekeraar hoeft Van Lieren niet te rekenen. Helaas wordt er helemaal niks vergoed door de zorgverzekeraar. In België wel, want daar zien ze het als een hulpmiddel wat ook extra toevoeging heeft. Maar in Nederland zegt eigenlijk de zorgverzekering, ja, het is hartstikke leuk, maar het heeft geen extra toevoeging aan die persoon zijn leven. Dus in principe vergoeden we niks. Dus uiteindelijk moet het allemaal zelf betaald worden. Wat vind je ervan dat de Nederlandse zorgverzekeraars zeggen dat dat niet helpt aan je bijdraagt aan je levensgeluk? Uiteindelijk natuurlijk ronduit belachelijk. Met hulp van crowdfunding is Van Lieren gekomen tot waar hij nu is. Maar wil hij verder in de ontwikkeling van de brace, dan heeft hij meer geld nodig. Van Lieren laat zich niet uit het veld slaan. Ik heb wel altijd het idee gehad dat ik toch nog wel een keer zelfstandig weer ga lopen. Ook net na je ongeluk? Ja, eigenlijk wel. Kijk, als je de medische wereld ziet, gaat het gewoon heel erg snel. En ja, ik denk gewoon dat ze over 10 of misschien wel 20 jaar wat hebben. En voor mij is het gewoon zaak om dan te zorgen dat mijn lichaam fit is. Op het moment dat ze wat hebben, dat ze niet tegen mij zeggen, ja sorry, je spieren en je pezen zijn zo verkort dat we er eigenlijk niks meer mee kunnen. Dus mijn doel is gewoon echt om fit te blijven. Zodat als het moment daar ooit nog een keer komt, dat ik dan ook in aanspraak voor kan komen, zeg maar, om de operatie te ondergaan en om te revalideren ervoor. Als het aan de PvdA in de Tweede Kamer ligt, wordt de Westerschelde-tunnel in stapjes tolvrij. En de eerste stap is een tolvrij 2021. Dat voorstel dient de Kamerfractie deze week in. De stichting Tunnel Tolvrij ving onlangs nog bod voor het volledig afschaffen van de tol en is blij met dit nieuwe initiatief. De stichting hoopt dat een tolvrij jaar dan toch uiteindelijk aanzet is tot meer. Het zou een begin zijn van. Voor ons telt natuurlijk als stichting dat wij gewoon een tolvrije tunnel willen voor
voor altijd. Ik vind het raar dat je in je eigen land tol moet betalen. Ik denk als die tunnel daar richting Amsterdam of Rotterdam was geweest, dat er geen betaling was geweest. En hier dus wel. Ik vind het niet netjes. En dat signaal heeft de PvdA gehoord. Met het oog op de verkiezingen is het een extra motivatie om in de Tweede Kamer in te zetten op een tolvrije tunnel. Maar dat is op dit moment te vroeg. Om alle politieke gezichten dezelfde kant op te krijgen, pleit de PvdA in de Kamer nu eerst voor een jaar lang tolvrij. Is het overzichtelijk? Is het ook goed en netjes financieel te doen? En dan is het ook een soort pressie voor alle partijen om volgend jaar het structureel op te lossen. Want wat je dan niet wil, is dan volgens na een jaar weer tol gaan heffen. Dus dat is wel absoluut de bedoeling. Maar om het in een aantal stappen te doen, denken we dat we het voor Zeeuws-Vlaanderen goed oplossen. En dat we het hier ook in Den Haag goed oplossen. En dat denkt Stichting Zeeland Tolvrij ook. Volgens hen is het een laatste horde die genomen moet worden vlak voor de eindstreep. Ik denk dat het zo zal zijn dat dan uiteindelijk eigenlijk niemand meer zou kunnen opstaan om vervolgens de tol opnieuw te gaan heffen. Want dan breken er waarschijnlijk onlusten uit. Natuurlijk, je zult dan tijd hebben om te onderbouwen waarom je de vervolgstap moet zetten om het helemaal voor altijd tolvrij te maken. Dat is de ruimte die je dan met elkaar creëert. Maar de intentie zal dan eigenlijk zijn om dit ook te continueren, dus de tol eraf. Bij veel Zeeuws-Vlamingen klinkt dat op straat als muziek in de oren. Want volgens hen is die tol kommer en kwel. Het is bijna absurd dat je zoveel moet betalen. Ja, hier mag je dan zo'n T-tag gebruiken, maar de meesten die daar even op visite komen zijn er tientje kwijt voor heen en weer. Ik denk het streven om in één keer tolvrij te houden. Ja, daar zal er nog wel de nodige discussie over zijn. Maar als het een aanzet tot is, ja, zeker een voorstander. Ja. Wij moeten altijd betalen, was vroeger met de boot ook zo. Het is elke keer hetzelfde, de zeeuwen moeten betalen. En de Hollanders die krijgen alles. En dat is gewoon zo. Het is een goed idee om te kijken hoe het met de jaren gaat, maar ik zou zeggen dat het eigenlijk helemaal wel tolvrij mag. Ik bedoel, we betalen al genoeg, laten we eerlijk wezen. De directie van de Westerschelde-tunnel wil niet reageren op het voorstel van de PvdA om de tunnel in 2021 een jaar tolvrij te maken. Want zo wordt er gezegd, het is politiek en daar willen wij ons niet in mengen. Toch blijft de vraag wat het voor de organisatie en haar medewerkers betekent als de tunnel een jaar lang tolvrij zou zijn. We maken ook echt geld vrij vanuit Den Haag. En daarmee compenseren we voor het komende jaar gewoon de kosten van de tunnel. Dus dat jaar lossen we dan ook vanuit Den Haag gewoon op. Dan betekent het voor de tolgaarders dat ze dan ook hier niet in de hokjes moeten zitten. En dat zal een korting geven, dus ik denk dat het zo'n beetje 29 miljoen zal gaan kosten. Deze week wordt het voorstel van de PvdA, ook wel een amendement genoemd, behandeld in de Tweede Kamer tijdens de begroting van het ministerie van Infrastructuur en Waterstaat. Verwacht wordt dat er over het voorstel dan in december gestemd kan worden. Al blijft de vraag of er dan een meerderheid voor is. Als dat het geval is, dan is de stichting er dus in ieder geval van overtuigd dat de weg vrij is voor een definitief tolvrije tunnel. Het was vandaag overwegend bewolkt met hier en daar een buitje. Er stond wel een stevige tot soms krachtige wind, kracht 4 tot 6. En morgen brengt die zuidwestenwind droge lucht en ook een zonnetje, maar daarna wordt het helaas toch weer regenachtig. En zometeen in onze serie Weg van Water, het onderhoud van al die bomen langs de wegen van het Zeeuwse waterschap. Waterlot, dat zijn gewoon kleine takjes. Het hoort niet hier op de stam. En de voeding gaat verloren in de takjes terwijl het naar boven moet, want de boom moet groeien, hij moet groot worden. Zo, dit was de eerste van de 300. Ik kan nog even vooruit. Dat dus zometeen en daarna besluit Jules Gernaert met zijn uitgebreidere blik op het Zeeuwse weer. Nog een hele fijne avond en graag tot morgen.